Die klimaatkneuzen die waren weer bezig. Ja, heb je dat gezien? Maar heb je het ook gelezen ook? Met die vervelende meisje uit Zweden. Die koningin van de kneuzen. Ja, die Greta Thunberg. Die gingen weer op de A12 zitten. Ja, ja. Vrienden, ik begrijp de Nederlandse overheid soms helemaal niet meer. Nee, want er zijn hier twee dingen aan de hand die ik niet kan volgen. Want ten eerste, heb je gezien, ze gingen daar dus weer, met zo'n watersproeier die mensen weer een beetje nat maken. Dat sloeg helemaal nergens op. Nee. En daarna gingen ze dus dat Zweedse meisje, die Thunberg, die gingen ze dus arresteren. Maar heb je dat gezien? Dan moet je nakijken online, weet ik veel waar. Zoek dat eens op, dat fragment. Want het is werkelijk, nou, dit is echt te gek voor woorden wat daar gebeurt. Dus ze gaan die mevrouw Thunberg, die gaan ze arresteren. En dan komen er dus twee agenten, ja. En die pakken er dus zo bij de armen, zo vast. En dan gaan ze dus gaan ze lopen met haar. Weet je wel, dan tillen ze er nog op ook. Zo dacht mevrouw Thunberg, zullen we maar weer, die. En dan komen ze dus bij de bus aan. En dan staan daar fotografen. En die zeggen van, kunnen jullie even blijven staan? Want dan kunnen we even een foto maken. Ha, en die agenten, die doen dat ook nog. Nou zeg, ik heb werkelijk gegil van het lachen. Wat een ongein is dit zeg. Gaan we daar een beetje staan te poseren met de koningin van de klimaatkneuzen. En die agenten zo, oeh kijk ons eens op de foto staan. Nou, dat doen ze bij een persconferentie van een voetbalclub nog niet eens met zo'n speler met zo'n shirt. Dat te gek zegt dit. Nou. En dan ten tweede, wat eigenlijk nog vreemder is aan dit hele klimaatkneuzige gedoe, is hoe komt die mevrouw Thunberg voor de zoveelste keer Nederland in? Is het niet mogelijk om tegen deze vervelia te zeggen, hey, ga lekker op de ringweg ergens daar in Stockholm zitten en leef je uit en veel plezier en sodemiet erop en kom niet meer naar Nederland, klaar. En je komt er niet meer in. Wat zouden we daarvan zeggen? Nou ja, ik ga even bijkomen.